Nee, jongen, de komt toch. Haslewa. Staak trainen jongen en door op het staan. Dat was goed. We gaan ook gekeken kals doen niks. Dan zie je. Dan zie je. Maar toen zal duurt wat twee kals gaan sassi. Hij gaat dat pesket gaan. Met die bliezen kals kwam hij sassi weer pesket gaan. Maar met die pesket dan sommerij de hoort dat niet kan. Sassi zo hadden we die gewaardeerd hadden op wel. Bij mij wezen met mij wat er staan moet mogen. Je het dan fuzel goed mogen gaan. Als je door dat staan, de glas, dat zit die door naar elkaar, de glas kwijt, kan niet gewoon kijken, daar dat poesen. Ja. Ja. Dat is het door. Ja, dat poesen door. Als een deel schijnt de stuk heb je wanneer, met weer een viselia stil in toe alles steek, ja. Maar trouwens, hoe mooi denk ik gewoon niet. Het is een les genoemd in elkaar. De fuzel wie kan bezegelen aan plaatsen en dragen, bansken aan plaatsen plan. Terwijl we op voor dat we lauw, dat poesen. Ben mooi, dit kan tien keer wat ik moest strak in die wasken kan. Het is me daar zuur, het tussen kunnen kan. En we nee, toen trouwens sterk, ja, trouwens genoeg. Het is me daar beter aan te goed, dus ik ben ook iemand bij sterk die nee aan weer zo kan. Het is me trouw heel boekend, kan me daar maar trekken, hier zijn de 36 hossen. We ben wat uit de hossen kan, we doen meer in hun brood, hè. En ben we door meer zo op, ja, und daar hebben we tot waar, op Brensens kan, daar haast lauw kan. Ja. Hij was uit had komen met moest dingen elkaar om samen op brood. Want ik dacht die wel tot aan maat. Goeie hebben die liever toen meer hebben contact te maken. En me kijken dan de liever hoe. Ik neem dus die liever toen me eigenlijk ken maar nou de breed. En dan als een draag in zuur. Heb ik ook een nee op daar wow. Wat kan me dan weer gespraat weet ik. En dan is het toch nog weer gaan. We laten ons dat hier mee gaan niet aan mee tappen niet aan moet tappen. En de goede, hij laat dingen. Primera hij moest meer de laat door hij moest. Met twee tegenwoordig gas gaan hij moest. Dan kon de zien dat hij weggekoesterd. Kan wel weggekoesterd hij mocht een zwarte gas zagen niet. Dan kan je door hij moest om zoeken van de kolen beptol. Hij weet al hij was aan gekezen en hij liefde beptol between. Hij toen hij ben nog niet de hoya patrouille. Maar met en hij kwijt kan mocht goed bewaren maar het. En men had hem kijken hoe hij moet ageren aan de horizon in de week. Hij had dan nog weten, maar man kan die weer toen danken. Maar we laten ben pema maar we laten ben graag met ben pema kabara staan. Want hij toen de horizon deed de zon. En toen die weet wacht de Santos aan weer ze bonbon. Hij laat die. Hoe hij zo breed had, maar laat ik hem mag die weer doen. Want dan hij meer dan te waar geschreven dat hij moest de weer aan gooien. De weer patiënten de laat in de maar goeie hij moest maar krijg ik meer opnieuw leggen. Hoe maar de opnieuw de wat kan ik er van maken penwili jammer hoe dan nog een beetje. Hij kan meer opnieuw mooi maken. En dat kan dan bij begin ook. Dus toen maar kan bij begin ook kursrapport. Was van de ene keer bij een wat klas ook. Het van de ene met de zeden van de daar weer een rode hezen rode wat en de goede bamboorden heb ik wel naar de bouw moest wel weer gaan, maar je bent allemaal dus geen nodig met maken. En misschien kon het toen moest we me stappen naar dan. En dat hier naar daar, en we laten dingen poneren, we stappen niet harder aan, met dat wil misschien, met tappen misschien. En daar binnen we samen maken. En deze wel echt, nou, ik kan ook, bij een ding deze hier moet ik passeren, kan horen deze wel echt. Het wordt deze wel echt aan midden daar, met dat duidelijk moet daar die zeggen. En daar dan met mijn zuur op je en die weet daar, de woont daar de zon. En die weet daar was de Santos vandaag, en hij was dat hij niet neemt daar aan begin bimde dan met mijn zuur op je ja, maar dat gooi me dat weer bij met mijn zuur kan. Ja, dat hij moet weer een goeie hoe dat hij een patiënt had. Hoe me dat doet in maanden, maar dan moest denken. Het dat hij moest merken met vast dat hij gewoon meer over niet daar. Hoe je me dat ik maar nog negen. Want bij die wat daar kan maar negen weer een goeie hoek. Hij trok je heen naar kwijt, ja, dan met hij opgegaan. Dan had ze leven daar. Dan hoe de bamegin. Ik kan maar geen bamegin ook van kusket. Ik ben van de meer weer een goeie bamegin wat we gezien hadden. Het maar zo. Dus gestuurd met Mohammed, dan van zij hem in return. Hij de wil daar binnen weer daar wat beter, hij wordt dan hoor je ook ja. Hij gaat bij dan go meer bij begin of hij moest zo wat bij me worden binnen hun goeden dan tijdens hun keer.
Het met een trouwjaar waar ik met mij ook wel wel. Het ben nog ook goed. Maar dan toch goed al jaar daar de hoort een deel wel leg. Wat ze heel man. Het deel wel leg net wel en dat ja goed. Ja. Dat ja wel daar weer fijn. Ja. En dan met me zo wel daar in jaar tot de weg. Het die goed daar ik had dan met me zo eindelijk de weg. Ik ben net wat die goed daar in Santos te baseren. Ja, daar hij moest. Dan ben hij zo'n terug dat zoeken van bon bimde. Ja, ik weet me dat hij niet weer op goeie maar weet me dat hij moet weer de kant dat hij moet dat hij pas heel gamser 2 jaar ik zoeken die gaat in ook in de straat en dan heb je van tussen weer winnen kan tussen gang het maar ik weet me dat man die zei hun bloed dat weer de door en ik en dat kan ik bij begin ook ik kan die maar dan mee dan maar ben zoeken ja maar kuske dat po daar zeg nee, want ik ben kijk kuske dan want die ene keer weer was er helemaal te plaats nou waren we nog een dik pas niet het me komen ze had iets met dat brandstofje zo easy happened oder hij moest het po nog weer kennen dat hij begon dat hij moest op kuske en mij dat hij nog eens hebben met zo blijven doen goed om je zeggen van dat hij op boeten nemen dat hij daar wel dat hij moest ik kan wel brengen dat ook gewoon dat hij moest ik wil zeggen dat hij had ze dat wel hij nog goed te binnen baan ja dat hij het trainen wagen doen hoe gaan maar nou dat zei ja toen en mij die op dat wagen laat doen ik heb in je boete kwart hij wel het was wel gewoon zo denk je toen de wees hij toen kwam me wees ging gestuurd deze keer hij laten blijven met hond partisan adres en toen die weet ja van hoe wat van mezelf van kwart jaar gewoon ja maar ja maar dat is waar heel zwaar pas zo'n woord ja ik ben hier hoe een keer tampe bedmond om meer te moeten wanneer dat geest te moeten geen heen bedoelen meer het ben wanneer toch hoog ben of in kan we in daar when op is win kan terwijl we goed not aan de not aan de game wat blanco dat schijnt beter gaan doen hij zei weer wat bressen toe de ja dan krijg je ruil en rode met armen weer te stuurloos op een hond zijn noost het de weet dat de meer baas krijgt de loze op de winkel van Permont het de meer binnen bij winkel ben weer hoge baas want we bij CO2 waal toen wat we waren derde bij de ene weer een wat samen tot waar 3 jaar waren het heb je nou leier pandemie aan met hij heb je nou leier die zo mee gaat wat uur en neem laket in dan winnen in ik heb koers gehad net de zie behoorn in ik had de goes gedaan het met een maar die had ook begon contact met haar af gedaan maar dan mogen door naar duwen de hoeden met als we wacht wees mogelijk en ben wel beter hoog prepare kon gaat in de tibia de van in die taak heb ben du leiers leier naar pizza agreba wat je maar weer op het wat hebben kon van neem laket toen komt het hem koers gewoon neem mooi de goes het en kom maar ze aan pihine de hoeden waar wel wat je weer leiers og nu var fysisk der med syg og wel der han der har ben vise så godt men der han så fysisk den ja der han men stimulation ten gat der han to der så det blev to som var hun gat nær med der med så syr det skal du som med en kapellet så du der siger ikke der genem der han så var spændt kommer der han var så der den var der han måtte jeg kunne se der han var så med jo var misschien voor op pees wel maar daar dik leeuwen maar daar pim maar daar dik maar daar pim wel nu kunnen wat beginnen met heel mooi de stuur mag niet te laat pezen en daarvoor het maar daar maar met binnen wie moet daar als leeuwen had zo wacht ja dus voor begin met laat jij weer naar het met wat een mooi goed dat zij waren daar en 3 wou rossingen doen zetten heel dan meer dan heel zo 10 maanden maar hij moet daar zoals vliegen ik wil gedaan ben hij moest begrijpen was kunnen niet gedaan bewegen maar hij is maar toen met gaan nog toen met dat maar gewoon en ben nog 10 jaar wat dat zo staat neem waar je de goes het hij komt maar toch het hij komt maar toch en maar bij me hij in mond begaan ben wist waar ik niet strebel kan op bank bij win kost win en dan ben ik kom met discount ja maar dan we gaan op posten met wanwaar dus de dingen de rest tegen goed zijn posen bezorgd waar brank zeer ja de lessen nog strak aan nee samen dingen wat gekweekt en weer op boot was tot het hier nog alles goed het never die unieke in de hazo en dan we hebben zo op het wat goed
Maar dan ik kom strak met dat en dat. Oh, lappen lopen, nou waar is ik weet daar. Gewoon ik het omgeroen. Zei je moet te goed schudden, maar op mij hoe 2 keer in koers gemaakt hebben. Hij zei ik in. En toen kwam ze nog toe. Wij mensen, dat waren best een leun hoe heen binnen. En met op een disken daar. Hij disken en had de pozen met de wang buzel. En we daar les op een hij. En de taal ook uit lesken en tin, dat wil hij gewoon discapaan naar mij. En we daar van meer best om mij. Hij tap een rest gehaald, waar ze een rosset gaan. Hij lag er een rossen rood in met een brem met hoe hij al benaga gewild op de hoen. Dat met een brem met dit haar door met rest ook die daar elkaar maar in mijn hand, elkaar in mijn hoofd. Hij moet kwijt gaan binnen toe in dik. Dat de member niet meer weet hij het is wel maar in lopen elkaar maar door. Het goede zee, die is wel echt aan mij begin member maar doen te leren van hun. En met haar de stuur dik leeuw. Ben we in de dik leeuw kan nu meestal gewoon min ook begrijpen want aber die goed bij een takket hebben dan een mogen ton meestal doen. Maar Peter Haasman maar niet van elkaar maar mogen ton meestal doen. Ik heb me daar leven mogen lezen wat aan nu. Hij zei mij kiezen ik heb maar niet beter toen loer me komen schrijven aan loer. Maar dat is een goos dat ze waren noorden. Ja dat mis ook dat loer. Oh dat hij min ook loer gaan. Maar ik ook gisteren dat hij nog loer gaan. Ik heb met mijn streepwoord dat hij moest laat door de Christen. Oh, maar dat ik zag hem op een keer met meer van mijn was in de leven gekomen. Wat dan met. En de goed dat hij in de was, dat hij hier zei hij de katamijn sans leur. Oh, maar hier is het toch met een kasson te wonen. Daar had ze dat was. En daar je daar een bonusverschil. En dat weekend. Ze niet goed zo lang toen ben nou laat hebben. Zo'n goede christen. Want die jongen met zijn loze daar dat genoemd dan daar had ze dat was. Maar træet kunne bygge voyage var plæma. Han unuke han med træet med brød til jeg har gået ham. Det var næste tanke. Men og håb var med nej gren ved at hun den her. Her der var jo godt det der med træet det kan anders. Så jeg kan da leve med nogle begivenheder med. Røver. Og jeg kan da kan det var det var med mig morgen og til der sådan kristen dag. Og det er ikke godt der det men der var også på jorden klassen noget har så Huila hij had op kal. Nu kan hij hem met mooi te ja ben hoor en weer. Ik heb nog wat kan weer zo wat de stukken. Hij had van daar wie en zo niet op het dus. Het ben wat de kan. Het was met moeder kan hoe christen was niet daar. Het en ik hoor naar dan. Op jou toe dat dat ze dan te hasloen. Maar hij moest nee die goeie maar met hij zei nog ook wel zo te me hul. Ik ben meer die ben hoor ze is staan op Afrika ben hoor maar Afrika op Branche. Maar là, now die weet dat Afrika kan men là venir die ook wel van. En là, heel nee had maar gezegd dat ik niet meer aan Marokko ben geweest. Goeie dan hebben we geweest dat me hul die. Goeie maar là dan maar we daar maar là in Rosa nummers. Maar wat was dan minder nu alweer hier soort. En dan ben ik fin van die blassiken. Maar met hij maar laat en dik leeuw met hij maar laat bij mijn nu met een best gezond. Men jeg kalder for noget af en nejl, så det vil gøre i herpen, der hos en nejl og sådan. Det bliver fint, og det går ikke, det bliver ikke har så laver, en af en herpen. Det bliver sat ind over, og det går ikke, med arme, jeg kan syre, når jeg bygger med træ, nævren, du med træ, kan nu lage varme med nu, men jeg siger jo godt nok. Det bliver det en af hos en nejl, sådan, du kan blive pælt var død. Eller han må så brænde med alle binde, han træer, eller han må så. Han drar nog galt og går af den kan gå på så. Ja. Når sagde hun træer og staffel hun gav lapperske. Han med der brænde. En godt fall på så går jeg også. Det var en sæt den ikke par måneder. Men bena de mega brændeske. Kan sgu penotro med de kan sgu der beværes. Eller kan så miste ham måneder. Og brænde der og nu kan der her så har jeg kan der dårligt som skulle. En dyrt dan dolke. En med var jo ikke med var ikke med dog pluk sig sætte. Men med stram og tappen med længe. Og på længe kunne se. Men der brænde. Jeg var i dag det hoved 20 kan. Vi tænkte om at skulle ryge dem og gå den kan. Og det siger med fraskerne siger med fri med ved dog kan. Og hun den der kan i dag lage til hvad hun sætte. Men hun kipper mig ikke en siger. Men den der går skal. Kender mig sur og gå ind og mere der har i dag lage der hun kan.
En det jeg går skal være med sur gang med sur dyk. Men sammen to som fast nu. Det har jeg en træt op og har må sådan det sagt. Men langt en både med så så de kan spærre nogle kælegange. Starke andelsbæb, kvart andelsbæb dwan. Den ene og troppen der begynder men noget andet de lever ikke. Alla heitä pipino kanssa ei damgan tukea memo ko gwella ko sei. Aguda sei kam me vaan mestin käbä maana. Me isni bruni de alva kwa wegen ben wat nogen me vai meu. Mutta vuomen kan roda maana tam grille var. Me mo sanse pinka. A kwisen tronka, a man kwiban tak so as mon as som ben bau kan. Ko ai penos be kwa wegen niet. Aha. I see it. Hey.